Vogels bouwen mooie nestjes. In het halsje kropt een moes. Ja. Ik ben Willy Boomstra. Ik kom uit Holwert. Ik ben 44 jaar. Ik werk sinds 4 jaar voor de kraamzorg. Wij assisteren de verloskundigen bij de bevalling. Na het begeleiden bij de bevalling is het natuurlijk het opruimen daarna van alles en controles bij de mem doen, dat alles goed voor de gezondheid. Nou, daarbij begeleidt soms de broertjes en de zusjes en er zijn huishoudelijke taken. Ja, haar zoveel mogelijk het handen nemen en dat is zodat de mem in alle rust herstellen kan van een bevalling. Het allermooiste van mijn vak vind ik eigenlijk de diversiteit die het heeft. De komst van hele verschillende mensen overvliegen. Ik hou wel bij miljonairskrant. Ik hou en wel bij een famke die bij verslavingszorg nooit in de pand ziet die 4 euro op een dag te besteden hier. Dat is een beetje het verschil wat erin zit. En het is dan mijn taak en mijn doel om daar voor alle beide een mooie crème te creëren. Mijn dochter vroeg had ik bij haar kramen woon. Nou, dat vond ik een hele eer. En ja, het is super bijzonder. Alleen je denkt van, hoe zou dat gaan? Zou Beppe de oerhoorn krijgen of zou de crèmeverzwarster de oerhoorn krijgen? En ik maak soms echt van, hey Willy, dit is die Peppercezer. En die maakt tutsie aan en mijn kroepen. En ja, ik verneem aan mezelf dat de professionaliteit bij mij toch de oerhoorn had. Het is oorzaak mijn oren ben, omdat vooral de geboorte, dat is emotioneler. Ja, dat is gewoon een feit. Ik zeg altijd, het allerbelangrijkste is wat ik ben, leefde. Leefde is het allerbelangrijkste. Al is het in ben in een sinaasappelkistje. Maar, en door haar niet hield, leefde is het allerbelangrijkste. En pas als dat vielst, dan is het goed.